Wel eendrachtaals gespeeld. Twee ploegen met steile ambities en met even geestdriftige supporters. Ze zijn met 4000 daar in Lommel en de thuisploeg komt aan de eerste kans via de Zaïrees Jean-Claude Moukania. Hij is een bestendige bedreiging voor de verdediging van Eendracht Aalst. Lommel speelt overigens een sterk eerste kwartier. Lommel weer met een actie van Marnik Bogaert. Een fijn hakje van Moukania, 1-0 voor Lommel. Het eerste competitiedoelpunt voor de 21-jarige aanvaller uit Zaïre. De herhaling en knap werk van Moukania. Een hakje waarop doelman de Schrijver niet kan reageren. Eendracht Aalst trekt dan het tempo op en Lommel moet wijken. Lozano is de motor van de ploeg. Mandiangou krijgt een vrije trap. Iedereen verwacht een kromme bal van Lozano. Een hakje voor Philip Droeven. De muur brokkelt af. Eendracht Aalst staat op 1-1. Nog eens Eendracht Aalst met Lozano die nogal gewillig neergaat. Hij krijgt een vrije trap mee. Moses Tsjunga achter de bal. Tweede vrije trap, tweede doelpunt ook. 1-2. Hier komt de herhaling. Tsjunga heeft een voortreffelijke traptechniek en bewijst dat ook. Een vrije trap van Lommel dan via Mark Gielis. De bal geraakt maar niet weg. Bogaert en een knappe redding van Hans de Schrijver. Eendracht Aalst moet nu wijken. Een knappe dubbelpas met Moukania, Philip Haagdoorn op Hans de Schrijver. Grabo scoort 2-2. De herhaling. Haagdoorn voor Moukania. Het schot is van Philip Haagdoorn. De halve redding van de Schrijver en Grabo loopt met de bal binnen. Ook in de tweede helft worden de kijkers verwend. Eendracht Aalst voetbalt sterk, maar Lommel is gevaarlijk op de flanken. Hier een ongelukkige tussenkomst van Bogaert en het staat 2-3. Lozano scoort. De herhaling. Een prachtig dribbelnummer van Jules Mandiangou en het gemakkelijkste doelpunt allicht uit de loopbaan van Juan Lozano. Zelfs zonder de voet van Lozano was de bal zeker binnen geweest. Lozano krijgt dan nog een gele kaart en wordt gewisseld in de laatste 10 minuten. En dan moet Eendracht Aalst wijken. Een schot van Haagdoorn via Mandiangou binnen, 3-3. De herhaling, kijk maar hoe Haagdoorn helemaal vrij staat en rustig kan scoren. Eendracht Aalst kan dan nog aanspraak maken op de overwinning op een actie van Jules Mandiangou. De bal loopt tegen de paal en buiten. 3-3, 6 doelpunten. Zo Juan, 3-3. Hoe is die kennismaking in tweede nu verlopen? Ja, het is best meegevallen. Er wordt wel toch heel hard gespeeld, vind ik, in de momenten. Het niveau, dus naar je match bedoel ik, het niveau natuurlijk is van minder dan eerste klas. Er wordt technisch van minder gespeeld. En mijn moment is zo een beetje wild weggespeeld. Maar komt dus, het is goed meegevallen. Wat is het verschil in eerste? Je krijgt de bal, in eerste zal de tegenstander dan positie kiezen. En in tweede vliegt men er direct in, is dat het verschil? Ja, dat is het verschil denk ik, bij eerste klasse ja. Vliegen is niet direct in, het is een temporiseerde momenten. Is in tweede klas gebeurt die allemaal niet, of toch minder. Voor het seizoen heb je gezegd, ik vrees vooral de lijfwacht die ik toch wel elke wedstrijd aan mijn been zal krijgen. Ja, het is precies zo gebleken. Dus na één match is een speler op mij komen spelen, dus gedurende heel de match. Op het einde van de match ben ik vervangen geworden en hij ook. Dus spelletje blijft duren. Je hebt ook gezegd, ik verlang geen voorkeursbehandeling door de scheidsrechters. Nee, natuurlijk niet. Ze moeten niet opzij gaan voor mij. Maar ik hoop toch dat de arbiters dus proberen zo goed mogelijk te fluiten en alles wat ze zien. En dat is zaterdag met momenten toch niet gebeurd.
Je zou wensen dat het de goede voetballer, dat die beschermd wordt. Is het dat? Niet alleen de goede, de mindere goede ook. Dus de voetbal moet beschermd worden, vind ik. Je hebt een gele kaart gekregen in die wedstrijd. Was die verdiend? Ja, ik heb dat nog eens gezien op video. Misschien, ik gooi mijn eigen erin op een manier, dus dat was wel spectaculair, maar ik heb die jongen niet geraakt. Maar natuurlijk, dat is gedurende heel de match, dat ze om de trui trekken en zo, en ja, en op de duur word ik geriteerd en dan doen ze weet. Was dat verdiend daar? Is nogal wat herrie rond geweest rond die gele kaart ook? Kijk eens, dus daar vlieg je toch sprong, goed in, hè? Ik neem de sprong natuurlijk, dat is spectaculair, maar ik raak die jongen niet. Zeg je nu dat was gevaarlijk wat ik daar deed, of niet? Toch een beetje, vind ik, ja. Ja? En op het veld nu, het is duidelijk, bij elke beslissing van de scheidsrechter toont men geven de tegenstanders aan, ja, het is voor Lozano. Wordt dat ook op het veld duidelijk voor jou? Zegt men dat ook? Ja, bijvoorbeeld, wanneer was dat de eerste goal, geloof van ons? De vrije schop aan de eerste van de tweede, ja. Dus er wordt een fout geblazen op mij, waar dat de goal van komt. En de riterie natuurlijk, ja, het is wel Lozano of zo, ja. Dat is wel gebeurd. Het publiek was ook niet lief voor jou daar in Lommel? Nee, dus helemaal niet lief, ze begonnen te roepen. Ja, natuurlijk misschien omdat er een paar dingen gebeurd was met mijn tegenstrijder. Dus we hebben gedurende de hele match onttrekken, ontduwen geweest, ja. En natuurlijk de supporters van Lommel, die kiezen dan voor hun speler. Men verlangt van jou dat je de motor van de ploeg bent. Ben je daar fysiek nu echt toe in staat al? Nee, nog niet helemaal. Dus ik probeer het wel. Maar ik ben nog niet helemaal in orde. En kan je na die wedstrijd in Lommel dan zeggen, ik ben nu gerust voor mijn toekomst? Er ligt in het voetbal nog wat klaar voor mij? Ja, ik zie dat ik al een goede 2 maanden echt serieus bezig ben met voetbal. Daarvoor heb ik wel eens getraind, maar dat was meer validatie en zo. Maar de laatste 2 maanden ben ik echt gewoon trainen. En dan ben ik heel content natuurlijk, hoe ver dat ik sta. Ik moet vergelijken natuurlijk, want voor de kwestuur dan ben ik niet content. Dus, het is nog eens te vroeg, maar ik blijf gewoon mijn best doen. Je bent uitgeloot met Eendracht Aalst tegen Sint-Truiden voor de 16e finales van de Beker van België. Had je niet een beetje op Anderlecht gerekend? Ik heb daarnet toch een gesprek met jouw manager gehoord daarover? Ja, manager misschien wel, maar ik niet. Ik had want, tegen Anderlecht, ja, dus dat verliezen zo. Hè. Dus het is beide tegen Sint-Truiden al wel het heel moeilijk gaat zijn. Oké, jullie spelen nu tegen een van de grote debutanten in de eerste speeldag, Zwarte Leeuw, Rijke Vorst. Veel succes en ja.